Oké, we gaan alle mysterieuze hokjes van de school ontdekken en we hebben toestemming van de juf. En ik weet echt niet hoe dat je dit open doet. Duwen. Echt? Dat lukt niet, denk ik. Hier, pak jij hem eens even. Oké. Wacht eens. Naar welke kant dan komt het? Naar die kant. Die? Oh ja, hij is op. Wow. Oh, pas poppen. Wow. Maar rustig stappen. Holy. Wow, dit is vet. Ik ga eens. Dit is het vetste dat ik ooit heb gezien. Oh, ik ga niet eens zeggen wat op mag. Een plumeau. Kijk, een plumeau. Film de plumeau. Oké. Wat zit daar eigenlijk achter? Ja, dat vraag ik me ook af. Oké, daar zit een slot op. Ja, dat kun je open doen. Wacht even, nu mag ik hier. Oké, dit wordt echt. Dus jij erin gaan, dan ben ik nog. Holy. Wait. Oh my god. Holy. Een soort van magazijn. Wat een stuk zijn we? Ik ken het helemaal. Wow, dat zie je. Die wordt bedoeld. Oh. Dat kan niet trekken. Wat is dat? Ik kom nu al op. Oké, dit is vet 1. Alleen, deze kunnen jullie niet zien, denk ik. Maar wacht even verder. Ja, dat was dat. Maar niet te hard, niet te hard. Wow. Oh. Waar zijn we? Hier. Maar niet lopen, Robbe. Wow, zie dat spinnenweb. Ja. Oh. Wow. Dit gaat echt graaf. Oké, we gaan terug. Ja, Daar we gaan is het nog terug. niet geweest. Daar, ja, maar dat is hetzelfde. Maar we gaan er toch eens in. Ja, dat is bouwwerk. Ik ga hier langs, want hier is dat minder hoog, die balk. En hier staan stoelen. Maar die staat echt veel stof. Wat is dat? Huh? Ah, ja. Houd in die.